Hallo en welkom terug bij het kanaal van Aquarium Sunshine's Valley. Mijn naam is Dominique Maas en met mijn kanaal is de bedoeling om zoveel mogelijk gratis, begrijpbare, betrouwbare, hapklare en to-the-point informatie te geven naar jullie toe over het houden van aquarium. Ik wil jullie vandaag een gewone, korte tip meegeven over de ideale plantenmest en niet enkel alleen voor onze aquariumplanten, maar ook voor huiskamerplanten. Elke week opnieuw proberen wij ons aquarium te onderhouden. Elke week opnieuw vloeien er tientallen of honderden liters aquariumwater weg in de riolering. Eigenlijk kunnen we dat opnieuw gaan gebruiken om onze planten water te geven. Ga gewoon uw afvalwater van uw waterwissel gaan gebruiken om uw huiskamerplanten water te geven, om uw tuinplanten water te geven, om groenten water te geven, bijvoorbeeld salade, tomaten en dergelijke meer. Het is een ideale plantenmest en u zal vrij snel merken dat het eigenlijk ervoor zal zorgen dat uw planten vrij snel zullen groeien. Ons aquariumwater is namelijk het ideale water voor onze planten. Het bevat calcium, magnesium, andere mineralen, voldoende nitraten, fosfaten. Het is ontkloord, het is op temperatuur en dus niet ijskoud, enzovoort enzovoort. Het is met andere woorden de ideale plantenmest voor niet-aquariumplanten. Zoals beloofd, een hele korte video, een hele korte tip, maar een hele leuke tip. Iedereen heeft wel ergens een plant staan of heeft een gazon of dergelijke meer. Wanneer je echter het toepast op het gazon, zou ik wel willen zeggen, opgepast, probeer dit te gaan verspreiden en niet telkens op hetzelfde plekje water gaan geven. Want je zal vrij snel merken dat dat ene plekje veel sneller gaat groeien dan de rest. Dus ga het gaan verspreiden. Op vlak van aquarium heb je vandaag weinig bijgeleerd. Desalniettemin hoop ik dat je iets kan doen met deze video. We zien elkaar in de volgende video. Een fijne dag nog. Bedankt. Dag.